In 40 minuten vaar je nu van Dordrecht naar de waterbushalte dicht bij de molens van Kinderdijk. Daar is dan wel nog een overstap voor nodig van de gewone waterbus naar het kleinere driehoeksveer. En eenmaal bij de halte is het nog een stukje lopen. Dat moet sneller en makkelijker, vinden ze bij de waterbus zelf ook. In die zin hebben we al dit jaar een verbetering gemaakt door de aansluiting van waterbus en het driehoeksveer te optimaliseren. Waarbij ook de dagkaart geldig is voor de waterbus en het driehoeksveer, zodat mensen echt makkelijk naar Kinderdijk toe kunnen. Maar uiteindelijk is voor ons wel de wens om ook meer rechtstreeks naar Kinderdijk te gaan. Vanuit Dordrecht richting Kinderdijk, maar ook vanuit Rotterdam naar Kinderdijk. Met die directe verbinding zou je voortaan in 30 minuten recht voor de molens van Kinderdijk staan. Waterbus denkt dat deze verbinding zeker rendabel is, aangezien nu al erg veel mensen gebruik maken van de veerdienst naar de molens. We verkopen enorm veel dagkaarten, zeker dit jaar. We hebben nu al meer arrangementen met Kinderdijk verkocht dan heel 2012. Dus in die zin zien we zeker een stijgende lijn. In Kinderdijk zijn ze dolblij met het plan voor een directe waterverbinding. Dat is heel erg goed voor ons, omdat mensen dan een kaartje hebben. Maar het is ook heel goed hier voor de omgeving, want er rijden er niet zoveel auto's, hoeven niet zoveel auto's te parkeren. Mensen kunnen op de fiets komen, ze zijn veel mobieler in het gebied. Dus allemaal plus. De molens van Kinderdijk doen het dit jaar sowieso goed. In 2012 kwamen er zo'n 130.000 betalende bezoekers. De stichting denkt daar dit jaar zeker overheen te gaan. We hebben een nieuwe website. We zijn wat meer marketing gericht. En dus verkopen we wat meer kaarten voordat mensen hier zijn. Dus we krijgen meer betalende bezoekers hier dan vorig jaar. Als alles mee zit, wordt de waterbusverbinding tussen de molens van Kinderdijk en Dordrecht in Rotterdam volgend jaar in gebruik genomen.